De provincie moet miljoenen stekken in de onlis van een nieuwe vaarverbinding tussen Drachten en het Prinses Margrietkanaal. Maar die oproep komt de Koninklijke Schuttevaar, de beroepsvereniging van de Binnenveert. De bereikbaarheid van Drachten wordt voor joerduistige vrachtschepen een heel iets groter probleem. Wij merken dat de varende ondernemers en de schippers heel iets met groter materiaal komen. En dat is bijvoorbeeld bij Jenne Woud en bij Jellam Sleert is dat wat ingewikkeld. En wil Drachten echt die economische positie innemen die wij in Friesland graag willen, dan moet dat beter bereikbaar zijn voor wat grotere schepen. Om dat voor elkaar te krijgen is dus een volslijn nieuwe verbinding nodig. De provincie is nog net zo fier dat ze er heel in stekken willen, al wordt er dit hier wel onderzoek dienen. Er is ook duidelijk zijn in de gemeente Smellingelaan nadat het spoor tussen Heerenveen, Drachten, Grace net teruggegaan is. Wij gaan nou naar andere dingen die jou belangrijk vinden. En een van die dingen die belangrijk is dat onderzoek naar als jou Drachten oer het wetter beter ontsluiten willen. Hoe doe je dat dan? Daar ben je nou druk mee aan de gang. Ja, en als het nodig is, dan zal het college zeker vaststellen naar de steden van om dat aan te pakken. Maar het is nog net zo vier. De binnenveertschippers binnen blied met onderzoek, maar het gaat nog lang net vlug genoeg. Ik denk dat de deputaire in Friesland en het college van deputaire steden dat die hun best wel willen. Maar met onderzoek kom je er net. En met onderzoek kan ik een nieuwe vaarwij betellen. Dus het zal er ook weer op deel komen dat je de centen neemt tellen moet. En dat ik erop, dus ik het provinciaal bestuur op, om die centen nou al te tellen. Maar het moet echt gebeuren.